Welcome students of HAVO 5, February 6, and it's about the exam of 2024. Let's proceed to the question. Tot het jaar 1848 werd Nederland geregeerd door de koning vanuit Den Haag in Nederland. En alle macht, tout le poder, was in handen van de koning. En in 1848, this changed. En de vraag in het Nederlands, a question in Dutch is, welke staatsrechtelijke verandering heeft in 1848 in Nederland plaatsgevonden? Dan noem de twee gevolgen, consequentiën, ten aanzien van de bestuurlijke macht na deze staatsrechtelijke verandering. En, noem, neem, after 1884, de twee veranderingen ten aanzien van het kiesrecht op Curaçao en de overige eilanden. So we're talking about Curaçao and the other islands, the so-called onderhorige eilanden. Nou, uit je antwoord moet het volgende blijken. The Netherlands got in 1848, een nieuwe lijf fundamentaal, een lijf fundamentaal nobo, waarin de macht van de koning aan banden gelegd werd, restringi, en die van het parlement uitgebreid. Restringi, aan banden gelegd. Twee gevolgen waren er van deze grondwetswijziging. De ministers waren voortaan verantwoordelijk voor het doen en laten, responsabel per actionan, per membronan, per Huis van Oranje. Per familia di Rij, di Hollanda. De ministers waren nu verantwoordelijk voor het doen en laten, responsabel per actionan, voor de family of the House of Orange. Het Huis van Oranje. En de macht van de koning wordt beperkt, restringi. En de Staten-Generaal ging het centrum van de macht vormen, il centro di poder. En mannen boven, e binti anja, above, e binti anja, kregen censuskiesrecht. Censuskiesrecht is based on your income. Entrega, what you earn each month and what you possess. Possessionan. Wat waren de veranderingen ten aanzien van het kiesrecht, de voting rights? De overige eilanden kregen in 1865 met de vorming van een soort lokaal bestuur, gobernación local, ze kregen kiesrecht, voting rights. Maar dit gold niet voor Curaçao. Esse aqui no tabata e caso para Curaçao. It wasn't the case for Curaçao, omdat leden van de koloniale raad allemaal op Curaçao werden benoemd door de koning.